Wat ik het leukste vond aan dit hele Limburg Stemt Af traject is... De mensen een blij gezicht geven. Het mooiste moment, vond ik, was toen... Ik de apps moest programmeren. Waar ik het meeste van heb bijgeleerd is... Het publiek spreken en het programmeren. Als ik het opnieuw zou moeten doen, zou ik... Beter communiceren met andere klassen. We hebben een beleeftafel gemaakt. Dat is een soort van interactieve tafel. Dus eigenlijk een zo'n tv met een touchscreen met allemaal apps op, waarmee de senioren die de beleeftafel gebruiken, dus bijvoorbeeld muziekspelers kunnen gebruiken, waardoor zo oude herinneringen terugkomen. Ze kunnen spellen spelen, zodat ze een beetje entertained blijven. De speeltafel is een grote meerwaarde voor de senioren, omdat ze dan hun cognitieve vaardigheden en motoriek verbeteren en samen in een groep spel kunnen spelen eigenlijk. We konden eigenlijk allemaal wel doen wat we wilden doen eigenlijk. Dus Reiner die was vooral bezig met de hub, zo, met dat programma waarin we alles konden launchen en zo. En dan ja, Ersan en James die veel spel hebben gemaakt, dus ja, die zijn daarmee bezig geweest. En ik heb mij wel kunnen focussen op de presentatie en ook wel wat meegedaan met hun, met wat apps te maken en zo. Terwijl wij bezig waren met de apps, had ons leerkracht eigenlijk, die was gaan vragen in de andere klasse van lassenconstructie en houtbewerking om een frame te maken. De leerlingen zijn dus samen met hun leerkrachten hier op bezoek geweest om de beleeftafel verder uit te werken en de praktische kant ervan te bespreken. We zijn eigenlijk binnengegaan voor vooral de afmetingen van de deuren, de bedden en zo, zodat we de tv onder het bed kunnen inschuiven en zodat het comfortabel is eigenlijk voor de ouderen om erop te drukken en zodat ze dat kunnen zien. En we hebben ook geobserveerd hoe ze daar leven en wat voor activiteiten ze daar ook doen. Dus we hebben ook nog een paar spel kunnen creëren op basis van de activiteiten die ze deden. Ik vond het wel een leuke ervaring eigenlijk. Ten eerste ook omdat we met ons project heel veel mensen kunnen helpen die daar veel plezier aan beleven en vooral ja, dat ze zo terug oude herinneringen kunnen opdoen en zo, dat is wel iets heel mooi eigenlijk. Ik heb zelf nog nooit zo een groot project gedaan, echt voor veel mensen gesproken en dat is wel echt een heel leerrijke ervaring eigenlijk. Dat is iets wat ik wel ga meedragen. De perfectste game die ik heb gemaakt is de muziekplayer, omdat het heel moeilijk is om zonder een abonnement of zonder ads eigenlijk muziek te streamen op een programma die je zelf hebt gemaakt. Dus ik heb libraries van Python gebruikt die heel weinig gebruikt werden of bijna niet gebruikt werden of heel moeilijk te vinden waren. Daarom vind ik dat het beste. Wel, ik denk dat dat super getalenteerde en gemotiveerde jongens waren. Stuk voor stuk, ze zijn maar met 4. Maar om zoiets neer te zetten, een zinvolle dagbeleving eigenlijk, waaraan dat ze plezier beleven. Niks moet en alles mag. Dus chapeau.